Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Joen, het is vrijdag, 22 februari. Dat betekent weer een vertrouwde Biensport. Maar Joen, on tafel de vastzitter van Sportclub Heerenveen, Jelko van der Wiel. Sportcolumnist Jaap Stalenburg. En de topscorer alle tijden van Sportclub Heerenveen, Gerald Sibon. De komende 24 minuten zit Heerenveen dus centraal. En op internet trouwens, ik we nog wat langer terug. Zocht ervoor op omroplive.nl. En hij, Usabe en Geraldinho had Heerenveen dus rond een paar weken weer een echte nieuwe cultheld bij. Veerman die maakt dit af. En dat doet hij. Daarmee verhoogt hij zijn cultstatus en beslist hij de wedstrijd. Nee jongens, Henk Veerman, er is al een heel soort oerzijn en ik oer skreun. Maar hoe verklaar je hem nou, Jaap, hoe verklaar je toch zijn populariteit? Ja, ik moet er wel een beetje om lachen, want hij heeft hoeveel wedstrijden nu gespeeld? 2-3 wedstrijden, een cultheld. Ja, dacht ik, ja. Ja, 4, oké, maar... Ja, wat is het is natuurlijk fenomenaal dit. Het is natuurlijk een goede voetballer. 2 keer scoren is natuurlijk ook al heel goed. Eerste keer geloof ik is een tweede balactie. Een cultheld, ja, volgens mij heeft cultheld niks met voetbal te maken. Er is maar 1 cultheld bij Heerenveen geweest waar het wel met voetbal te maken had. Die zit naast mij. Gerald Sibon, Doop is een cultheld. Ja, ik hoor het. Maar op voetbalkwaliteit. Nou ja, goed, dat is natuurlijk ook wel een beetje zo. Als je de beslissende goal maakt in de bekerfinale en je weer geen enkele A-interland zit achter die namen, maar we op die 34e wol selecteerd voor Jong Oranje. Ik bedoel, dan ben je een cultheld. Ja, het is inderdaad een beetje raar allemaal, vreemd. Maar ja, nou ja, wat Henk betreft heeft natuurlijk heel veel sympathie, brengt hij met zich mee. Volendammer, die bij 2 jaar geleden nog amateur speelt. Het gaat in de sneltreinvaart en dus het straalt niet echt uit dat het een superatleet is. En dan loopt hij in het veld en dan schiet hij 2 ballen binnen. En, maar is het een goede voetballer? Ik bedoel, Doe heeft ik in de punt van de onvolsteen bij Heerenveen. Is het een goede voetbal? Ja, nou ja, daar heb ik hem nog te weinig voor gezien. Dat kan ik niet zeggen. Maar ja, hij schiet ze wel makkelijk binnen. Dus dat is alvast een pluspunt. Ja, hij had al 12 meer maken als Thomas Dalgaard. Ja, dat is wel rekening, Arie. Dat is weer. Maar het is... Ja, ik denk om even te praten van waarom vindt het publiek zo mooi. Natuurlijk mooi zei Sjogge Ingen die natuurlijk een periode nog op de stijgerstand zat er zelf zei, de schildering. En daar kunnen ze hun associëren op een gegeven moment tegen, hey, maar nu zit er in één keer in de eerste en hij scoort. Dat is natuurlijk fantastisch. En dus een cultheld. Ja, ik denk wat Jaap ik zei, ik ben als het praat van cultheld. Ik denk cultheld praat weer over Gerald, dus wat hij nog maar verzin. Maar ik vind het heel moeilijk om over een held te praten als er een naast zit die toch een heel aardige erelijst heeft. Dan past ons enige bescheidenheid. Zo is dat. Jongens, even heel wat oors. Juist water is ik voetballen, Feyenoord, in AS Roma. Ongeregeldheden vanzelfs in de Kuip. Maar even die weken ervoor in de Italiaanse Haardstad in Rome. En een directeur van de Rotterdammers die hem net verantwoordelijk viel eigenlijk voor het gedrag van die saneerde supporters. Hoe zorg je dan eigenlijk nou als vastzitter? Ja, ik kan natuurlijk net van Feyenoord praten, hè, maar het is natuurlijk wel heel vervelend wat er gebeurt. En ik denk wel dat in ieder geval op zijn minst een excuus voor aanbieden is, want het is natuurlijk wel heel vervelend wat er gebeurt. Nee, je kan net van Feyenoord praten, maar aan de andere kant, in het Lieds is er exact gebeurd, eigenlijk naar ouderin van de wedstrijd Heerenveen in Grace. Echt ongeregeldheden in het centrum van Heerenveen. Ja, nou, we hadden feiten nog net al je binnen op een gegeven moment, hè, dus het had verleden keer CM zijn. Het is perfect rond in het stadion. Hè. We hadden dus met 1200 supporters van Grace winder. En we hadden Ignite die het mij nog zegt, nou, het is perfect gang. Dus dat is geen enkele waanklank. Ja, en dan gebeurt er 2 uur later, op een gegeven moment gebeurt er wat in de binnenstad. Ja, maar dat zijn toch geen ongeregeldheden, jongens. Een beetje gevochten. Een sterkpartij. Dat is van alle tijden. Oké, maar kun je daar als club verantwoordelijk voor vinden? Nee, maar zet het niet af. Kijk, tuurlijk, schandalig wat er gebeurd is. En daar is ook op gereageerd. Maar jongens, kom op. Wat daar gebeurd is in Rome, daar is gewoon een horde idioten. En er zijn er echt honderden geweest. Die hebben daar fantastische dingen gesloopt, monumenten gesloopt. Die hebben daar mensen mishandeld. Dat kun je niet vergelijken met een onnozel vechtpartijtje met een mes in het centrum van Heerenveen. Rond Heerenveen, Groningen. Misplaatste vergelijking. In dit geval een misplaatste vergelijking. Waarvan acte. Nog wel een opvallende uitspraak trouwens. Net als mij stiet in de kranten van
Aurune Manje in de Rotterdamse krant. Die zijn daarin van, ja, de noordelijke dwarsstrijd in Grace is eigenlijk een volle mooiere derby als de wedstrijd in Cambuur. Ja, zaken het zijn. Nou, zij het wel opschreven. Je moet wel eens vaker wat, maar wij zijn op een gegeven moment. Er werden vragen van hoe de derbies. En dus we zijn een Friese derby, dat is in Cambuur. En een noordelijke derby, die is in Grace. En die is al langer dan in Cambuur, de laatste jaar tenminste. We dat vaker spelen. En er wordt op een gegeven moment gekscherend zijn. Op een gegeven moment trok er eens van, ja, wij zijn de enige club in de provincie. En toen zijn wij voor de grap op een gegeven moment, ja, wij zijn volgens ons ook de enige club in de provincie. Want wij zijn Friesland. Hè? Maar goed, dat is maar een grapje vanzelf. Dus daar ben ik goed op scrollen. Ja, maar de mooiste derby is nog altijd dan die in Cambuur. Ja, nou, of toch stiekem die van Grace. Want dan heb ik gewoon de het leeft beide. Ja, maar als je kiezen matte? Ja, maar hoe geloof ik naar de kiezen? Hè? Nee, ja, maar ik jou nog heel aardig vreesje. Ja, nou, ik denk dat ze in Cambuur op een gegeven moment dat er wat meer leeft hier in Friesland. En Grace, ik ben heel productie altijd waarom naar de wedstrijd in Grace. Dus het begin leeft dit, bedoel leeft hard. Wat vies je, Gerald? Cambuur. Want? Nou, dat merk je gewoon in de aanloop. Vorige week tegen Cambuur of 2 weken terug. Dan staan er weet ik veel hoeveel supporters langs de lijn en bij een training. Nou ja, dat leeft dan al minder tegen Groningen. Dus je weet gewoon dat het in Friesland leeft. De derby tegen Cambuur, denk ik, meer dan die tegen Groningen. Alleen ja, Cambuur is pas van de laatste jaren. Groningen, dat is al een hele lange tijd. En, ja, veranderd. Ja, wat dat een belangrijke spierig, dat is toch nooit in Cambuur voetballen heeft. In Tjens bij Sportclub Heerenveen. Ja, 1 keertje. 1 keer toch nog? Ja? Opening van het stadion hier Ja. in Leeuwarden. Ja. Kijk eens aan. 0-0? Ja. Een hele plezierige 0-0. Fantastische wedstrijd. Fantastische wedstrijd. Nog even wat oors, Jelko, want er zijn een heel soort contracten direct weer aan het eind van dit seizoen. De Roon, Mark Oet, Noordveld, Van Aken, nevens mij, Slagveer. Hoe verinneren die peteren al, hè? Hartstikke hoor. Super, prima. Ja. Dus die verlengen al eer. Ja, maar als een partij goed veranderd wordt, net zei het altijd verlengd. Maar wat hoort het dan in? Nou, daar werd gewoon heel constructief met mij erop praten. Hoe kunnen we via de mijnwandelen en maar via de mijnwandelen. Maar daar kom ik gewoon een heel goed gesprek met de West. Maar is het niet een veel grotere uitdaging om die spelers dat contracteren? Ik durf wel te zeggen dat dat wel goed komt. Is het niet een veel grotere uitdaging om te zorgen dat je 3 bepalende spelers binnenhoudt? Oet, ja. Torren en Larsson. Is dat niet het echte punt waar jullie voor staan? Ja, ik denk dat je met... ik zal bekend via in Fries, hè? Dat ja. Kan, hè? Ja. Ik denk dat mij, daar heb ik een afspraak over de technische zaken. Op een gegeven moment kun je natuurlijk met Hans Prima daarover praten. Met Hans Vonk. Maar het is natuurlijk, zoals Jaap ik zei, een bepaalde speler is een aantal bepaalde spelers proberen wel binnen te houden. Is dat belangstelling? Ja, ik denk voor goede spelers is altijd belangstelling, ja. Ja, maar... Ja, maar ja, dat ik ga nu op de stoel van Arjen zitten. dat merk ik word nu ineens heel nieuwsgierig. Ja, maar zijn wij altijd steeds op een gegeven moment. Daar doen we geen uitspraken over. Gerald, in hoeverre is Heerenveen erom gelegen om wat kost Mark Oet te behouden? Denk het niet. Niet? Ik denk wel dat hij vervangbaar is. Ik vind het heel knap wat hij doet dit jaar. Dat had ik niet verwacht. En ik denk als je er nog 5 of 6 inschiet, dan zit hij rond de 20 geloof ik. Denk ik dat je hem prima kan verkopen. Maar dit vindt nu partij eigenlijk, dat hij nou al 13 doelpunten zit. Ja, nou dat is toch hartstikke goed. En ik denk niet dat de Heerenveen valt en staat met Oet. We zijn super blij met hem, want hij doet het heel goed. Maar ik denk wel dat hij te vervangen is. Dat heeft het verleden ook wel bewezen. Zou bijvoorbeeld een Veerman, zou dat zien vervangen wezen kunnen? Nou, dat weet ik niet. Daar moet hij denk ik wel in groeien. We hebben het net over gehad. 2 jaar geleden staat hij nog op de steiger. Dus ik bedoel, voetbal is niet zo heel moeilijk. Maar ja, het is wel handig als je een beetje handigheid in hebt. Ja, maar wellicht, omdat morgen is Samba Sam is er nog net bij. Wellicht verhuist het dan, Snijn trouwens is dat dan, de wedstrijd. Verhuist het dan Oet naar de linkerkant. En dan zou Veerman in de punt van het centrum kunnen. Ja, dat hebben ze wel een paar keer gedaan. Ja, ik weet niet. Ik denk dat Oet dan nog een beetje niet helemaal in zijn element loopt te spelen. Dus ja, ik zou het zelf niet doen, maar ik ben niet de baas. Wat vies jou, Jaap? Ja, ik weet het met Oet nooit. Ik heb me daar al zo vaak in vergist. Toen hij terugkwam vanaf Heracles dacht ik van ach, ik weet het niet. En ik zie hem dan een wedstrijd spelen en ja, het is hem ook niet. Ik vind het geen Finn Bogason. Ik vind het een goede spits, maar ik denk dat ten opzichte van de spitsen die Heerenveen in het verleden gehad heeft, recente verleden, Gerald, maar ook Finn Bogason, dat hij iets minder is.
Oké. Ik ben wel absoluut fan van Samba en van Tern. Hè? Dat vind ik echt geweldige spelers. Nou ja, die kun je pakken. Ja, die zijn echt Ja, fantastisch. nou, die complimenten nemen we graag mee. Maar we vinden dat we een heel fantastisch team hebben. Nee, maar je krijgt Je ook nu... niet meer mee om tafel te zitten. Die hebben voorlopig nog wel. Voorlopig nog wel even. Absoluut. Ja, maar je hebt nu En we hebben voor mij ook nog een hele goede jeugdopleiding uit. Nee, maar je hebt nu Dit hebben we daar je hebt nu Oké. wel één probleem op dit moment met Heerenveen. Het feit op het moment dat je het goed doet, dan Maar hier krijg probleem jij wie wel mooi trouwens. Nee, dan krijg jij weer al die telefoontjes van die scouts van heel Europa. Dan loop je wel het risico dat toch je beste spelers weer heel snel gaan verdwijnen. En dus, dan is de vraag van hoe snel kun je vervangen? Nou, dan kom je bij Gerald uit. We praten aanstaan even verder over de jeugdopleiding. Eerst even wat oors, want jongens. Want alle weekend joggen ik bij een amateurclub ergens in Friesland. En Joert ben dat de basketballers van de Jouwer. Dankzij de vrijheid! Waar er als langst? Hij wiegt 12 meter. Ik denk dat hij ondertussen een beetje kropen is. Maar... Waar had de mooiste squam? Nummer 10 en ik. Ja, het speciale Nike, jongen. En wat dacht je in mijn familieweekend? Vaak en ontspit. En balje. Ik basketbal hier al van mijn jochentje. Ik ben al 50, dus ik basketbal hier al 31 jaar. Op een gegeven moment krijg je zelf een gezin. Je krijgt band en die band die vinden dat ik wel leuk. En die komen er ook bij. Dus zo wordt het groter en groter. En omdat wij al een groot gezin hier hebben we een met 10 band thuis. En dan wie nog jou die basketbal. Dus ja, dan heb je al gauw, die krijg je dan wat band en dan wordt het krijg een olievlek. Dan wordt het steeds meer en meer en meer. En ondertussen ben je al een hele soort in de balje. Ja, wij willen elke keer graag winnen. Dat is wel een mentaliteit die er bij ons in zit. Ja, daar heb ik wel eens ruzie om gehad. Ja, goed, dat is bij ons een beetje in de familiekamer. En het is, als het die één keer pakt en krijgt het een beetje in de vingers, dan let het die net wel los. En dan is het kijk een virus. Wie staat er? Green staat er. Ik ben eigenlijk geleid begonnen met basketbal. Basketbal is een hele technische sport. Dus een hele hoop fundamentals van jongs af aan moest die erin stampen. En balbehandeling, dribbelen, vangen, pasen, shitten, al dat soort dingen. Dat moest jong leren. En ik ben pas op mijn jochentje in de begon. Dus ik hier wel een achterstand. Maar ik ben wel een hele harde verrotter. Maar dat komt op een gegeven moment worden sleet op die lief. Het straks echt last te letten om zelf net meer wedstrijden te spelen. En daar zit je natuurlijk al een tijdje in aan te hikken. Dat komt er juist een keer van. Je begint al wat blessures te krijgen en moet ik net ten koste van je baan gaan en dat soort dingen. Dat je, neem het maar op. Ben je maar blessures thuis zitten, dat ken je natuurlijk net. Dus, dat is wel eens het lastig, dat loslaten. Maar goed, je kan op oorvlakken de club dragen. Dus, als we stappen met basketbal, dan stappen we nog net maar de sport. Ja, en wil je ook eens een keer met jouw club op televisie? Mail dan naar biend@omroepfriesland.nl. En ik hier krijg ik de onkundige als topscorer alle tijden bij Heerenveen. Maar de telefoon staat werkelijk rood gloeiend, want het klopt het net. Maar eigenlijk is de topscorer dan Alfred Finn Bogerson. Maar als we de Europese wedstrijden erbij optellen... Dan heb jij helemaal gelijk. Kijk eens aan. Nou, gelukkig dan maar. Hey jongens, deze week in het Nijs. De jeugdopleiding van Sportclub Heerenveen. Die zit bij de absolute top van Europa. Zit bij de beste 20 op het zoontje de plak, nevens mij. Ja. Vernuivert je hem dat? Vernuivert hij dat? Nou, we houden ons er net zo mee bezig op welke plak we in Europa staan. Hè. Wij vinden dat we een fantastische jeugdopleiding hebben. En dat is een hele mooie bevestiging geweest. Dat ik nou toch een officiële instituutorgaan in wezen bevestigen wordt. Ja. En natuurlijk, wij hebben heel wij vinden het fantastisch dat zij het bevestigen wordt. Maar we zorgen gewoon mijn dan denk ik wat er van deze jeugdopleiding al leveren wordt. Ja, maar Doop is belutsen bij de jeugdopleiding, Gerald. Wat doet precies? Nou, van alles. Maar voor het grootste gedeelte ben ik assistent met de A1. Ik assisteer zo nu en dan bij de C1, maar dat is dan trainingen. Betrokken bij de nummer 9, bij de spitsentraining, echt specifiek nummer 9 in de jeugd.
En nou ja, dat is wat ik in de jeugdopleiding doe. Maar dan wist dus exact welke talenten, welke grote talenten er al hier omrennen bij Heerenveen. Ja, vanaf de C-jeugd en omhoog weet ik, of denk ik wel te weten dat welke jongens een goede kans kunnen En maken. ben je dat een soort? Rent er een soort talent om? Sorry? Loopt er veel talent rond? Ja, wat is veel? Ja, ik vind, als je echt specifiek naar heel goed kijkt, dan zijn er denk ik 3 of 4. En dat wordt wel, als je alles bij gewoon normaal Heerenveen niveau, denk ik dat je wel rond een stuk of 7, 8 komt. En waar kun je dat dan ontzetten? Dat ze er echt bob uitsteken? Ja, gewoon, hoe ze, nou ja, gewoon is het niet. Maar hoe ze met een bal omgaan. Dat het al geen moeite meer kost om een bal te controleren en oplossingen vooruit in de aannames. Je ziet gewoon de voetballers, dat zie je er wel uitsteken. Ja, nou is er een listje van de grote talenten eigenlijk van Heerenveen die de opleiding hoorn hebben bij Heerenveen. En die dus nou ergens in Europa, maar ook wel in Nederland, ergens voetballen in elk geval op het hoogste niveau, waar ze even op een rietje zetten. Bastisch en Koglu. Nog een keer. Ja, Filip Djuricic. Gouden Leeuw. En de kans voor Narsing. En Narsing maakt er 2-0 van. Mika Wijrunen en dan de verrassende voorsprong van de Veensters. Nou ja, dit is eigenlijk de jeugdopleiding, is eigenlijk de levensader van de club. Hè. Dit smiet de club gewoon Het is een lang geen compleet lijstje natuurlijk, hè? Nee, maar dit ben die nou nog op het hoogste niveau. Die nu nog op het hoogste niveau ja, zijn. Maar als je even terugkijkt. Ik denk dat er, als je bij de Europese toppen kijkt, ik denk dat daar nog zoveel oud-heren. Ik bedoel, simpel, John Dahl Thomasson, vergeten we ook altijd. Van Nistelrooy, beschouw ik echt de producten van de Heerenveen-opleiding. Want die kwamen heel jong bij de club. Die zijn met de... Van Nistelrooy maar een IE-voetballer toch eigenlijk bij Heerenveen? Ja, maar hoe lang heeft hij gezeten? Anderhalf jaar. Maar goed, kwam toch als relatief onervaren jongen van Den Bosch. Heeft onder Foppen, die daar in die tijd bovenop zat op die jeugd, heeft daar een soort spoedopleiding gehad. Toen was Riemer daar ook nog half en half druk mee bezig. Dus ja, als je dan kijkt wat er aan talent hier vandaan komt, dat is uniek. Ja, wat doe je hem dan oors? Wat doe je hem oors als oren ploegen? Wat wij anders doen? Ja. Nou ja, ik ben er nu 1,5 jaar bij betrokken en ik weet niet hoe anderen het doen, dus dat kan ik niet zeggen. Maar ik weet wel dat die 8, 9 trainers die iedere dag gewoon bezeten mee bezig zijn. Maar jullie nemen ze nu en dan ook wel even een kijkje in de keuken bij andere Europese topclubs. Ja, nou ja, als de mogelijkheid daar is. En, Kom je net terug uit Benfica, toch? Ja, maar dat is ook de eerste keer in 1,5 jaar. Dus zo vaak doen we dat niet, helaas. Maar het is misschien wel interessant. Nee, dat was super interessant. Maar ja, dan heb je het over het Ajax van Portugal. Dus dat kun je niet eens vergelijken met wat wij... Kijk, ons stokpaardje van de jeugdopleiding is dat we zoveel doorstroom hebben. Kijk, en Ajax is de beste. Dus iedereen wil naar Ajax. En wat niet naar Ajax wil, dat zou dan eventueel nog bij ons komen. Dus zo ging het in Benfica dus ook. Dus het is wel moeilijk om dat met elkaar te vergelijken. Maar het is wel zo dat wij zorgen ervoor dat er veel talenten doorstromen. Dus daardoor zijn wij ook aantrekkelijk voor talenten. Oké, jongens. Wat heel belangrijk is bij Heerenveen, en Gerald zit naast me, dat er behoorlijk wat oud-spelers met hun ervaring daar in die jeugdopleiding bezig zijn. Dat is inmiddels een aardige lijst. Ik denk dat inmiddels overal wel aan de orde is. Dat de meeste clubs er wel achter zijn dat het wel handig is als je ook voetballers erbij hebt. En het liefst natuurlijk voetballers die ook nog affiniteit met de club hebben. Precies. Ja, affiniteit met de jeugd. Want dat spreekt voor helden, dat spreekt altijd ongeveer voor de jeugd natuurlijk. Ja. En Doos is er net alleen nog, maar ook een Ronnie Pander bijvoorbeeld. Of Wilco Hellinga, Timo Klompen, Jeffrey Talan. Ja. Dus, nou ja, kijk, uiteindelijk moet je wel wat te vertellen hebben. Want die jongens zijn natuurlijk ook niet dom. Die prikken er wel doorheen hoor, als je lucht verkoopt. Maar ja, als je op deze manier ervoor kan zorgen dat je club op die manier ook nog die uitstraling krijgt, dan is het alleen maar meegenomen. Ja, Jelko, ik wil even naar Dijta, want haast een Ierverlien zie je hier rek om te praten. Toen is nog maar correct vastzitten. We zijn nu een Ier verder. Wat is het laatste Ier al even verloren bij de club?
Want ik heb het idee dat de opgaande waai hij je weer wat te pakken. Nou, dat is mooi, is dat idee. Ja, maar klopt het dat ik? Ja, nou, want ik ken ik heel mis zitten natuurlijk. Ja, dat kan. Hè. Nou, wij het idee, ik denk dat als het evalueert even van waar staan we op dit moment. Nou, ik bedoel, tevreden ben je nooit. Je moet altijd naar meer streven en beter en hoger. Maar het is wel zo dat wij met gepaste tevredenheid kunnen we in ieder geval zien dat we zeggen van oké, we knippen die stukken commercieel, we knippen die stukken financieel, voetbal uiteraard, daar meer bij mij. Nou, voetbal hebben we op dit moment absoluut geen klaar. En we zorgen naar het publiekformatie, daar heb ik zijn, we willen graag weer het publiekformatie. Maar toch is het stadion zorgt nog altijd lege plakken. Ja, er zitten nog een paar lege plakjes tussen. Maar als het goed zorgt op een gegeven moment dat er weer een toename is en dat er weer meer volken del komt. En dat is zo? Ja, dat is absoluut zo. En verkeep je weer meer seizoenkaarten? Ja, nou ja, de seizoenkaarten dat is ongeveer op hetzelfde bleun, waar we verleden jaar hebben we toen horen. Alleen bij show volle meer losse kaart verkopen. Show mensen op een gegeven moment die zeiden we ook bijwijzen. Dit spektakel is net in je wedstrijd West, Feyenoord, waar Vitesse, waar Zwolle, en ook Grains op een gegeven moment. Er was spektakel in het stadion weer. En dat is waar de mensen voorkomen. En sponsors dan, die ook al? Want in de heegtijdagen wie het zelfs 1200, hè? Hier de grootste sponsorclub van heel Nederland, maar 1200 sponsors. Dat het een dieptepunt was van, lees steeds maar zeggen, een 600 sponsors. Ja. Dat dieptepunt hij hem nou hoor, je hem nou extra. Ja, we zien nou bij groeien bij sponsoren. Waar zit hij hem nou op? Ja, ik weet het exact aantal, maar we hebben op een gegeven moment evalueren in januari minder een 20 erbij alweer, alleen in januari al. Dus ik bedoel, het is zo dat wij op dit moment hebben we de opgaande lijn inderdaad weer. Maar dat is gewoon, natuurlijk het voetbal speelt daarin mij, maar je merkt gewoon bij mensen, je merkt gewoon dat wat heel belangrijk is de rust daar binnen de club. Precies. Dat de mensen de rust weer ervaren van jongens, dit is weer RFV. Dat is weer plezier en willen. Je zult zelf ook wel, als je hem komen op een gegeven moment, dan merk je het aan de mensen op een gegeven moment van we zijn bezig met voetbal, we zijn bezig met fruit. Nou, en dat had iedereen altijd zijn best verdienen, maar er komt gelukkig weer bezwong in. En de vrijwilligers, het personeel, maar ook de supporters. En je merkt weer op een gegeven moment, er komt weer sfeer in het stadion. En dat is heel belangrijk. Ik denk dat wat Jouko net zegt heel belangrijk is. Ik denk dat de verdienste van Jouko van der Wiel is, dus een bescheiden man. We zitten het bestuur. Het bestuur, namens het bestuur. Als voorzitter namens het bestuur. In ieder geval dat er weer rust terug is. Kijk, sponsoren... Alles valt of zit toch met het resultaat op het resultaat begint het mee, maar je merkt heel sterk, dat heeft Heerenveen de afgelopen jaren wel gemerkt. Supporters willen ook niet bij een club zitten waar veel gedoe is. Veel negatieve publiciteit. Je wilt bij een gezellige club zijn. Nou, Heerenveen begint met het resultaat, is goed. Maar het is ook weer rust in de organisatie. Dat hebben Jouko en zijn mensen voorkomen teruggebracht. De mensen lachen weer als je in het stadion komt. Er is wat minder. En dan hoop je één ding. Want je weet dat bij iedere voetbalclub spelen dezelfde problemen. Iedere voetbalclub heeft zijn vijfde kolonnes. Altijd zijn er mensen die altijd een graantje willen meepikken van het succes op een verkeerde manier. Ik hoop dat het bij Heerenveen nu de komende jaren gewoon eens lekker rustig blijft. En dat Jelko en zijn mensen gewoon kunnen doen wat ze op dit moment heel goed doen. Mooi zo. Laatste vraag nog even heel kwart. Is Heerenveen weer financieel zoen? Ja, nou, we zijn net bij wijze wel, maar we zijn wel op koers. Dus we gaan een begrutting inleveren op een gegeven moment. En mijn zijn van hier door wat voor. Nou, en daar zit op die koers zitten we. Dus wij zijn op zich daar tevreden door. Maar wij willen gewoon zo snel mogelijk wat we altijd zien zijn naar het operationele resultaat weer. En daar moet natuurlijk wel wat gebeuren. Maar we hebben al vertrouwen dat we dat redden. We zitten op koers en die koers willen we net verleden. Hartstikke mooi. Nou jongens, dan eerst de prijsvraag van deze week. De vraag van deze week en die gaat hoe Cambuur. Waar is die er in het seizoen 2012-2013 bij de Ljouwertus op doel? Is het A. Dennis Telgenkamp? Is het B. Berend Schootstra? Of is het C. Rodi Hoegé? Mail je antwoord Favage naar bient@omroepfriesland.nl. Ja, dat klopt. Ja, en Gerald is het is in elk geval net B. Ja, Berend Schootstra is het in ieder geval niet. Nee, jongens, de winnaar trouwens, dit is de originele Cambuur Retrobal. En de winnaar van Vlien Weekend zit nou echt onder in beeld. En hij wint 2 kaartjes voor de wedstrijd Cambuur Heracles Lokweeske. En we blijven nog eventjes bij Betellen Voetbal. Want op de radio doen we vanzelf ook weer weinig verslag van de 2 Frieske Betellen voetbalclubs. Collega Geert van Thun is van kwartier van Jongen en Oort te jaren om verslag te doen van Cambuur Heracles. En collega Roelof de Vries zit een daar letter op Woudenstein om van Jelwe in je op de higgen te houden van de verrichtings van Heerenveen Chin Excelsior. Nog even heel kwart, want wel opvallend. De wedstrijd snijn op Woudenstein. Jelve Ian, trainer Lodewegen, zei van dat past net echt lekker in het ritme. Is dat echt zo vervelend, Jelve Ian, voetballen? Ja, je zit wel vaak met je voeding. Hè. Je wil 3 uur voor de wedstrijd wil je lekker goede pasta maaltijd. Nou ja, dat is dus om 9:30 's ochtends. Ja, dat doe je normaal. Of tenminste, denk ik niet dat de meesten dat doen. Dus op die manier is het wel wat anders. Maar het is een beetje als wielrennen. Weet je wat, die anderen moeten ook om 12:30 spelen. Ja.
Zo is het ook. Ons afvier, Bean Sport op televisie. Maar je weet het, op internet zit nog een lange versie van dit programma. Want dan praten we nog even terug onder oren oer oud-Heerenveen-opvaller Bas Dost en Oranje. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl. Van nu alvast een hele gezellige joen en een goed weekend. Dag. Arjen, Ja? ik in Toto. Hoe zag je in Toto? Dat is Roelof de Vries tot wam. Die is al ver van je. En nou dan? Nou ja, verzin zelfs dan maar wat. Oké, jongens, lampen aan. Cambuur is met 2-1 te sterk voor Heracles Almelo. En Heerenveen wint op Woudenstein met 3-1 van Excelsior. Bean Sport, waar het mij mogelijk maakt door Friesland lies.